Boer-majoor Paul Opgenômme meldt jachthoorn op Sint Sebastiaan Schimmert zijn er Bondsjfees geleden in Uittreden Schuttersgezelschap. Als concertwerk zullen we alleen lang spelen als marcheerwerk op plaats. Wacht op maar op ons. We heten jullie van harte welkom op het Schuttersfeest en wensen jullie natuurlijk namens het succes toe. Prima beginnen. Op de plaats! Rust!
transformatie. Voorwaarts. March. Daarnaast is er ook nog post voor Sint-Rosa en Sint-Rosa Sint. Eveneens ook het kiosk